Het is vandaag 30 oktober 2011 en we gaan nu weer eens een video maken van de achtertuin met alles wat er nog in de boei staat. Hier hebben we de Vibrim tinus. Hier hebben we er nog eentje, het begint ook al in de bloei te komen. We hebben nog een mooie bonte cornoelie. Hortensia. Daar hebben we nog een dahlia, een witte. We hebben hier nog een klein beetje bloei in de phlox. Ik bedoel een bloeiende fuchsia. Daar hebben we nog een beetje bloeiende phlox. Hier hebben we de rode zonnehoed met de cactusdahlia erbij. Hier hebben we nog gele land die in de bloei staat. Hier hebben we de mooie gele pompoendahlia's. En nog witte dahlia's. En hier hebben we nog de zonnekruid. En de gele zonnehoed bloemen. Heb je hier nog wat tuingeraniums in de bloei. Hier hebben we nog een herfstanemoontje. Hier nog meer herfstanemonen, roze en witte. En nog een bloeiende phloxie. En nog meer aland. En de tabaksplant. De tabaksplant is ook nog een hele mooie. Dan hebben we hier nog meer de zonnehoed bloemen. Dat is overal tussendoor kom. Niet te begrijpen, maar zelfs tussen schimmia's. Nee. De nachtschade die begint ook zachtjes aan op zijn einde te raken. Ja, het begint herfst te worden zoals dat je ziet. Sint-Janskruid die is ook hier en daar nog een bloemetje en dan is dat gebeurd. Maar die herfstkleuren zijn ook wel mooi. Kijk maar eens. De zijkant. De heg hier ook. Nou, zo voor deze tijd van het jaar. Het is haast winter. De camelia's bedoelde ik daarnet, die beginnen ook zelfs al, de knoppen beginnen al een beetje open te komen. Wat eigenlijk nog helemaal niet mag, maar ja. Hier hebben we nog een bolkrisantje. Eentje van verleden jaar overgebleven. En hier hebben we nog een fuchsiaatje. Een stekje was dat. Dan hebben we hier de lobelia. Nog een witte herfst anemoon. Hier hebben we de mooie kokarde. Die ziet er ook heel mooi uit. Nog meer herfst anemonen. En rode zonnehoed. En violen niet te vergeten. En de Afrikanen. Nog meer zonnehoed en violen. Een andere kleur Afrikanen. En nog een rode dahlia. Nou, zo ga je naar de. Hebben we hier nog een mooie fuchsia staan.
Het is mooi dat die in de bloei staat. Hier ook nog wat hortensia's aan de zijkant. En de gele zonnebloem. Kleintjes. En nog wat herfstanemonen. Er zijn zelfs nog leeuwbekjes volop in de bloei. Roze. Gele. En nog meer een land. Slaapmutsjes zijn er ook nog. Dat is onvoorstelbaar. Even kijken hoe die knoppen openkomen van die camelia. Wel te vroeg. Ja, het is niet anders. Zo, alles een beetje in zijn totaliteit. Wat er nog groeit en bloeit. En ook nog de moermanskruid. Hier nog wat rozemarijn in de bak staan, opgekweekt. Nou, dat was het dan weer voor deze keer. Kijken of dat er volgende maand nog wat in de bloei staat.